was al een beetje bazig en een beetje van het bazige. Ja. Dus toen dacht ik, en toen kwam mijn moeder er opeens op en ik dacht, hé, dat is leuk. Wat ziet er mooi uit? Dank je. Waarom is dat? Nou, straks ga ik vertellen waarom ik de kinderburgemeester wil worden. Ja, ik ben wel een beetje nerveus. Dat ik daar straks moet staan. Om voor zoveel mensen te praten, eigenlijk. Nou, je zit wel voor de burgemeester hè, en andere belangrijke mensen. Ja, een hele feestelijke dag. Het is de dag van de benaming van de eerste binnenburgemeester van Waardhoeken. We hebben 21 kandidaten. En die zijn vanzelfs hartstikke nieuwsgierig, maar misschien ook wel een beetje nerveus. Want ze moeten haar zelfs presenteren dadelijks. Maar nee, dat komt vast goed. Nou, dan kan ik zeg maar meedenken over Waardhoeken. Dan ga ik zorgen dat er meer speelplekken zijn. Nou, om zeg maar de stem te zijn van de kinderen in die gemeenteraad. En ook te kunnen zorgen dat zij ook een mening kunnen geven over dingen waar ze misschien anders helemaal niet voor gevraagd zouden worden. En zo. Ja. Oké, nou we gaan beginnen. Succes. Waarom ik denk dat ik een goede kinderburgemeester zou zijn, omdat ik goed de belangen van kinderen kan verwoorden. Niet ik, niet jij, maar wij. Ik vind het erg leuk om te vertellen, mijn mening te geven en erover te praten met kinderen en ook wel volwassenen. Ik ben ook tegen pesten en plagen. Ik vind het belangrijk dat de natuur schoon is en dat de plastic soep niet groter wordt. Als je me nodig hebt, kun je altijd vragen. Ik zal er echt altijd zijn als je me nodig hebt. Dat er 1 keer per jaar minimaal een feest wordt gehouden of een bingo voor ouderen. Waarom moet ik nou kinderburgemeester worden? Nou, ik heb er genoeg tijd voor en zou er zeker mijn tijd aan willen besteden. Ik denk dat ik wel kans maak. Wij wordt je echt wel kolletje. Jawel, hè? Ja, zit En waarom dat dan? Nou, dat meisje. Sorry, want ik hier thuis net roken bij Ben. En toen zei die vrouw mij, ik zou doen. Ja? En ik had het over de samenleving. Ja, toen dachten ze ook wel, ja, dat is ook wel echt een puntje. Ik vond zelf dat ik wel enthousiast genoeg ben en ja, verder, ik denk dat ik wel kans maak. Ik zou graag kinderburgemeester van Waardhoeken willen worden, omdat ik het leuk vind om mee te praten over dingen die over kinderen gaan. Kinderen meer naar buiten en meer bewegen. Omdat ik graag de stem van de kinderen wil zijn in de gemeenteraad. Ik ben behulpzaam. Ik kom voor andere kinderen op die bijvoorbeeld gepest worden. Hierbij verklaar ik de presentatie voor geopend. Wij gaan even naar boven gaan en we zullen eens even pareren. Nou, het oorlezen vind ik wel een beetje spannend. Want je bent wel heel nieuwsgierig, maar zakelijk vond ik het net heel erg. Hier net zoveel zenuwen. Het is nou echt het spannendste, want als je dan naar voren rennen en dan moet je wat praten, dat is net zo moeilijk. Maar echt lopen, ja, dat is echt heel moeilijk om te wachten. Want hier heb je wel 2 weken op voorbereid. Maar had je hem nou net worden, wat dan? Jammer. Maar Dat maakt mij helemaal niks uit. Ja, dan ben ik heel trots op mezelf. En dan vind ik dat ik heel goed gedaan heb. Nou, als ik het net weet, dan maakt het mij niet uit. Ik gun het die geen ik. Dan is het zo. Ja, zou ik dat echt een ramp vinden. Ja, het lijkt me natuurlijk echt wel een hele leuke droom die uitkomt dan. Maar als het net zo is, dan is het jammer. Ik heb burgemeester wel eens ontmoet en daar moet ik dan blij mee wezen. In willekeurige volgorde. Als eerste, Jan. Daarnaast Linde. En ik wil heel graag Pieter Murk. En dan is vierde Saraya. Die maakt terug naar de kwadrant. En dan zit je hem even de opdracht uitlezen. Stel je voor, je hebt naar je school krijgen. En die wordt openen terug koningin Maxima. En wat die dan aan haar vertellen. En dan maak je zelf even een tabbetje. Ik kan net zeggen dat je het net spannend vindt, want dat is wel opscheppen. Maar ik krijg wel echt hele grote zenuwen. Ben ik gewoon, uitgekozen en we hebben misschien een beetje een duidelijke presentatie gehad. En nu moeten we eigenlijk nog
het les te doen. Welkom Maxima bij deze nieuwe school. Ik ben blij dat u er tijd voor heeft genomen. En we zijn heel blij dat u onze school wilt komen openen. En ik wou tegen u zeggen dat u hopelijk hier een fijne tijd heeft in het bezoeken van onze school. Goeie juf, mogen wij even storen? Zo, dit is koningin Maxima. Zullen we jou even begroeten? Zullen ook even naar mijn lokaal? Wie het dreig? Jawel, maar we zijn er wel inredig uitgekomen. En zoals het in elke wedstrijd is, en dat is al heel lang dat het zo'n kan er maar. Pieter Murk. What you see is what you get. Pieter Murk is Pieter Murk. En hij kan heel snel skakelen van, als de situatie correct even oors is, dan doen we dat. Hij had de gave van het wut. En hij rint oer van enthousiasme. En hij had dus echt oertjoegen. En ideeën had ik genoeg, dat hebben we van een beetje wel jet. Ja, maar eigenlijk, ik heb hen me nou nog inhouden. Ik heb me nou nog inhouden met ideeën. Oh jee, dus we hadden nog een heel soort verwachtje. Ja. Nou, daar ben je wel blij om. Ja, daar verheugen wij ons op. Ja, en ik vond het een goede jury. Ja, hè? Voelen wij ook. Ja.